heb de vertelkoffer gereserveerd. Ja, die hebben we klaarzet. Ja? En ik zou vragen wel dat je nog even dit formulier hier even tekenen willen. Ja. Oh ja. Die Freut ze had hem verstoppen, want die is een beetje verlegen. Zou we vragen dat het eruit komt? Misschien. Ja, hij is er wel. Zo maar even. Wuif maar eens even naar die ben. Zo, ze wuif ik waarom, zo? Ja, ze wuif wel even waarom. Joris, daar vleert er heen achter de orenbeestjes aan. Hij laat te sliepen. Mem laat te kussen. En Epke, die is wel net weer, die zit er boppen op. Ja, en Epke is nou ik net weer zo, maar nee, precies. Ik zou de vertelkoffer weer even prima. Ja, best. Zet maar deel, dan nemen wij maar. Ja? Prima. Plak werd er met een mat. Ja. Misschien wil je nog even weer tekenen van rondbenen. Ja.